Міне мына жерде Палестина, Газа үшін қайырымдылық іс-шарасы өтіп жатыр. Stop Genocide, Free Palestine деп тұр. Мына жерде. Так. Ik ben getuige van een wereldvreemdheid en een racisme. Waar moeten zich verschuilen en verstoppen achter de woorden, lege excuses van zij die zich vaak beroepen op waarden van een democratie die uitgehold wordt. Beschamend, mensonterend schouwspel. J'accuse de Belgische staat wegens medeplichtigheid aan het afslachten van een hele bevolking, wegens nalatigheid om te hopen dat die kostuums 's avonds uitgingen, dat de maskers zouden worden afgezet en ze thuis in de spiegel als mens vroegen, spiegeltje aan de wand, wie is de moedigste van het land? Maar na de zoveelste... Free Palestine. Stop genocide. Free Palestine. Stop genocide. Palestine. Stop. Free. Palestine. Stop. Free. Palestine.